Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. En ik ben Hendrien van Walbeek. Vanavond hebben we een bijzondere gast aan ons tafel zitten. Welkom, Sjaak. Vertel. Oké, bedankt eerste plaats voor de uitnodiging om bij jullie een interview af te geven. Mijn naam is Sjaak Waak, geboren in 1956 in het gehuchtje Heile, nabij Sluis, tussen Sluis en Aardenburg. Op een agrarisch bedrijf ben ik geboren. Ben naar de basisschool geweest in de kern Sluis. Na de basisschool heb ik de middelbare school gedaan in Oostburg. Na de Oostburg, naar de middelbare school, ben ik naar Schoondijk gegaan, naar de MAS, naar de middelbare agrarische school. En toen heb ik wat hand- en spandienst gedaan bij agrarische bedrijven, in de bouw en ook wat bijverdiend in de horeca. Toen heb ik cursussen gevolgd in de praktijkschool, ook in Schoondijken. Ook in de kern Schoondijken. Toen was Schoondijken nog het mekka van het landbouwonderwijs. Ja. Toen was het allemaal, nog veel mensen werden toen nog in het onderwijs daar. Toen heb ik daar ook verschillende cursussen gedaan, van lassen tot metselen, van elektriciteit tot onderhoud van combinen. Toen ben ik ook nog in militaire dienst geweest. Was ook verplicht, het was een verplicht nummer om militaire dienst te volgen. Dus dat heb ik gedaan en dat is eigenlijk een klein beetje in de notendop wat ik eigenlijk mijn eigen geïnteresseerd ben. Sjaak, even een vraagje. Je vertelde een cursus metselen, maar hoe heeft dat met landbouw te maken? Je weet allemaal, je moet als landbouwer of als kleine zelfstandige van alle markten thuis zijn. Als je wat wil herstellen of wat wil bouwen, dan kon je dat kwam goed te pas. Dat is ook veel andere mensen in de landbouw werken, die deden dat ook een cursus volgen om zoveel mogelijk zelf te doen. In de landbouw had je ook natuurlijk stille momenten, stille tijd. Okay. En in de wintermaanden kon je bijvoorbeeld zoiets zelf wat bij verdienen door iemand niet in te schakelen, maar zelf het werk te doen. Dat is wel handig, ja. Hè? Ja. Ja, is dat tegenwoordig niet anders, Sjaak? Dat je veel meer mensen inhuurt? Is dat niet iets van, ja, ik wil niet zeggen vroeger, want dat lijkt zo lang geleden, maar dat je het in een andere periode meer dingen zelf deed en dat je tegenwoordig misschien makkelijker uitbesteedt? Ja, kijk, of zie ik dat verkeerd? Nee, vroeger had je wat meer vrije tijd. Dan waren die bedrijven niet zo heel groot. Nu zijn het zeer grote bedrijven. Die hebben veel nog neventakken. En doen in de wintermaanden bijvoorbeeld aardappels sorteren of aardappels snijden en verpakken of bakken, frieten bakken. Ja. En dat is allemaal, dat was in mijn tijd, toen ik begon, was dat niet zo. Okay. Dus dat deed je in de stille tijd, deed je zo zachtjes. Ja. Ja. Maar jij vertelde net, je vader was, je bent geboren op een agrarisch bedrijf en je vader was dus ook agrariër, boer, hoe je het ook wil noemen. Jij hebt dat overgenomen. Hoe ben je daartoe gekomen? Ja goed, ik ben geboren en getogen op een agrarisch bedrijf. En toen ik eigenlijk van school kwam, had mijn vader nog een vaste medewerker. Hij vond het niet nodig om die vaste, om die vaste medewerker te ontslaan. En zei je allemaal ergens anders gaan werken. Heb ik ook gedaan, dat is best goed voor iemand. Toen had die man bij de pensioenrechtige leeftijd, heb ik toen een besluit genomen om het bedrijf over te nemen. Okay. En toen hebben we wat bijgedaan, hebben wat meer vee gehouden. En ook wat meer schapen, meer varkens gehouden. En toen ben ik mij, om er toch een boterham bij te verdienen. Maar toen begon de schaalvergroting al toch toe te slaan. Ja. Maar wat had je vader van oorsprong? Had hij vee of had hij akkerbouw of een combinatie daarvan? Dat is van oudsher was eigenlijk hier allemaal een gemengd bedrijf. Ja. Je had dieren nodig voor die mest, om die mest weer op het land te brengen, om opbrengst te genereren. Toen de kunstmest gekomen is eigenlijk dat we een beetje het vee weggehaald. Nu, dan praat ik weer over deze tijd, praat over circulaire landbouw. Circulaire landbouw is, ik doe dat ook aan mee, ik lever stro aan een bedrijf in de buurt die vee hebt en hij brengt die mest terug. Dus eigenlijk we gaan weer terug naar vroeger. Het is minder kunstmest, maar wel weer meer stalmest vanuit circulaire landbouw, hoe ik het noem. Het woord circulaire landbouw, dit is een heel mooi woord, maar ik ben niet heel goed op de hoogte daarmee. Betekent dat eigenlijk dat jij iets over hebt, afval hebt, wat een ander weer kan gebruiken, waardoor
Waardoor je dus eigenlijk dicht bij elkaar zo min mogelijk transportkosten, maar wel elkaar daarmee kan helpen dan. Je vertelt het prima. Het is zo, bij mij is het graan is een hoofdoost, dat verkoop ik. Ja. En ik heb een bijproduct, stro. Maar die stro, is mijn buurman heeft dat nodig voor zijn vee, voor de strooiing, voor op te slapen en op te rusten. Dus die vee die produceert ook wat. En dat mest, staalmest moet afgevoerd worden. Ja. En dat wordt afgevoerd naar mij. Dus dat is die circulaire landbouw. Ja. En jij gebruikt die mest weer om je Om land te bemesten. Ja. En zitten daar ook eenheden aan vast van zoveel? Want ik heb daar een klein beetje, ik ben heel leek op dat gebied. Ja, je bent geen leek, je zit er goed in. Wij mogen maar zoveel kilogram mest, stikstof gooien op een hectare grond. Vroeger was het allemaal voor het vaderland weg. Dat is ook geen goede zaak. Kunstmest is duur. Je moet gewoon op je portemonnee leggen. En dat is al wat te veel staat, is niet goed, behalve tevreden. Je mag gewoon niet te veel gooien. Alles worden we berekend. Daarom is het ook allemaal zo secuur. Daarom moet ik alles precies een mestbalans maken. Je moet alles goed in kaart brengen. Hoeveel mest moet ik aanvoeren? Hoeveel mest moet ik aankopen? En omdat het zo duur is, dat mors je niet mee. Okay. Het is nog niet goed voor het milieu. Kan je weer, dat doen we ook niet. We doen gewoon, we proberen ook onze milieu voor onze nageslacht te bewaren. Hè. Maar hoe is dat meetbaar? Hoe doe je dat? Mest wordt aangevoerd, daar worden monsters van genomen. Dan bij laboratoria. Die nemen een monster, dat wordt onderzocht en er zit zoveel stikstof in, er zit zoveel fosfaat in en er zit zoveel kali en een paar wat spoorelementen. En je mag maar zoveel van die 3 hoofdmoten, stikstof, fosfaat en kali, mag je maar zoveel aanvoeren op een hectare grond. Ja. Oké, zo is dat. Ja. Jacques, jij zei net dat heel veel boerenbedrijven er in de winter tegenwoordig iets extra's bij doen. Hè? Dus ik noem dat dan een tweede tak hebben of een extra bron van inkomsten natuurlijk gaan proberen te verzamelen. Omdat je natuurlijk in bepaalde periodes wel verdient en in bepaalde periodes natuurlijk minder verdient of weinig verdient. Heb jij nou ook een tweede tak? Of jij bent getrouwd. Werkt jouw vrouw mee in het bedrijf of juist niet? Nee, goed. Vroeger was het een tweemansbedrijf. Mijn pa en ik deden dat samen. Maar mijn vrouw, na ons eerst samenwonen en later ons huwelijk, is mijn vrouw gewoon blijven werken in de zorg. Mijn vrouw heeft van haar, was toen verplicht over 17 jaar en zoveel maanden mocht je in de zorg gaan werken. Mm-hmm. En toen is ze in de zorg gaan werken tot haar pensioenrechtelijke leeftijd. Aha, ja. En ze heeft eigenlijk nooit op het bedrijf gewerkt. Misschien een keer wat hand en spandienst, maar eigenlijk, dat mag geen naam hebben. Okay. Nee, ja. Nee, dat hebben we niet gedaan. Mijn moeder was dat wel zo. Mijn moeder was de hele dag thuis. Mijn moeder deed wat. Maar goed, dat was eigenlijk, kan je ook wel zeggen, mijn vrouw was eigenlijk de tweede tak. Ja, maar dat mag ook. Ik bedoel, dat vind ik ook. Zeker. Ja? Je hebt toen iets verteld tegen mij over de fokzeugen. Is dat voor het vlees? Of, Nee. Mijn moeder had vroeger, die ging niet gaan uitwerken. Ja? Die deed dat zelf thuis, fokzeugen. En die beggen, die werden geboren natuurlijk. En die beggen verkocht zij aan de handel. Okay. En die werden afgemest elders. Maar toen ik thuis gekomen ben ik die bijen gaan afmesten. Maar later ben die fokzeugen weggegaan en dan hebben wij gewoon bijen aangekocht. En die heb ik dan afgemest. En die hebben wij ook geleverd aan verschillende slagerijtjes hier in de buurt. Okay. Ja. Ook in Vlissingen nog weer van der Poel. Gewoon in de buurt. Toen moest ik grote afstand rijden met vee. Ja. En dichte wagens richting... Ver weg dan? Nee, maar bijvoorbeeld naar Nijkerk of naar de Achterhoek, naar Groenlo. Er staan nu grote slagerijen. Nu. Dat was allemaal in de buurt. Ik heb een heel andere vraag. Vroeger als kind kan ik nog herinneren, bij de commerce. Dan had je dus daar alle boeren uit de omgeving samenkomen om te handelen. Klopt dat? Dat klopt. Dat klopt, want dat is me altijd blijven hangen. Ja. Kan je daar iets over vertellen? Ja, maar dat was met je voor mijn tijd. Maar dat was ook voor je tijd. Maar dan was er nog geen internet, dan was er geen televisie, er was er bijna geen telefoon, geen gsm. En dan moest mijn vader, en vooral mijn opa, die moest een handel gaan drijven naar de markt hier in Oostburg. Ja. En als ze een product over hadden, werd dat verkocht aan bijvoorbeeld, ik noem maar een peulvrucht. En dan liepen er verschillende handelaren, of vlas.
En dan liep je naar een vlashandelaar, naar een pulverhandelaar en dan probeerde je product te slijten op de markt. Oké. En dat was dan de boerenmarkt. En dan was hier in Hoosburg had je een markt, en in Axel had je een markt. En in Terneuzen, dat waren de 3 grootste markten in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, nou, Ja. ik kan dat nog herinneren van als kind. Ja? Nee, dat is zo. Ja. Dat klopt. Ja. Dat kan ik, toen ik hier naar de middelbare school ging, daar kan ik me ook nog iets van herinneren. Ja. Dus Ja. wat. Nou, Jacques, ik ken een vraagje. Je hebt schapen, je hebt je het verteld, dat die schapen worden genummerd met je oormerk. Kan je me daar iets meer over uitleggen? Die schapen die ik nu heb, vroeger was dat geen oormerk. Nu wordt alles geoormerkt en ik heb een UBN-nummer. Elk bedrijf heeft een UBN-nummer. Die schapen worden gemerkt, die worden geblikt. Als dat lammetje geboren is na 1 dag, moet er al een blik in zijn oor hebben. Nou, daar ben ik eigenlijk ook niet zo liefhebber van, maar dat moet. En dat lammetje wordt afgezet, verkocht aan een handelaar of aan de slagerij. En dat zien ze waar het vandaan komt. Stel voor, als er een dierziekte uitbreekt, kan ze zien waar dat diertje vandaan Aan de komt. hand van die UBN-nummer. UBN-nummer. Dus ik heb een UBN-nummer en ik heb ook een volgnummer. En een schaap of een lam kan niet verhandeld worden zonder oornummer. Oké. Dat gaat niet. Nee, dat kan niet. Dat is onmogelijk. Een schaap moet gemerkt zijn. En trouwens, rundvee, alles moet gemerkt zijn. Alles is traceerbaar. Ja. Ja. En dat is ook allemaal gekomen door de dierziektes. Ja, Ja. we kunnen daar een discussie over voeren dat dat goed of slecht is, maar ik denk dat het tot op zekere hoogte best Ja, ook ik alles ben wat er nog voordelen niet helemaal oplevert. tegenstander van. Het is wel veel meer schrijfwerk, veel administratieve rompslom. Ja. En toen mijn ouders hadden daar bijna geen last van. Maar later is dat me meer en meer gekomen. Gelukkig ben de computers gekomen. Dat is, Ja. dan klaag ik wel een keer over een computer. Maar goed, Het is wel makkelijk. ja. Hè? Indruk op die Ja. knoppen, je hebt Ja, alles. je moet wel alles goed invoeren in een computer. Als je Ja. verkeerd invoert, Ja, dan komt het niet goed. Dan ga je er ook naast. Ja. Je hebt ook iets van het IRS-systeem verteld. Ik dacht, waar heeft Jacques het over? Een IRS-systeem. Weet jij daar wat van? Nee, dat weet ik ook niet. Nee. Dat mag Sjaak lekker vertellen. Nou. IRS, Ja. dat is toch iets van de suikerindustrie, is dat? Ja, geen idee. Ja, dat- Geen idee. IRS, dat is een organisatie die ook de bieten controleert van wat er gebeurt op het veld. Is er een luizendruk, gaat er een melding uit, Oké. omdat een gewas beschermt. luizendruk? Ja, als er bijvoorbeeld Ja. een groene perzikluis vliegt, dan krijg je een melding van het IRS. Oh, zo, op die fiets. En dat is een soort meldsysteem en dat gaat uit en dan krijg je, dan krijg je een piepje op je telefoon en Ja. dan... Oké, dan denk je, Jacques moet even naar het land kijken. Ja. Want er is een luizenmelder. Ja. Maar Sjaak, je kan een hele hoop vertellen over je bedrijf, over je boerenbedrijf natuurlijk. Maar volgens mij is dat niet het enige wat jij deed. Nee. Volgens mij heb je er zelf nog een tak naast, maar die levert, dat zit op een heel ander vlak. Volgens mij ben je ook al heel lang politiek actief. Dat klopt, ik ben er toch best wel lang. Die politiek is eigenlijk gekomen. Ik was ook lid van een sportclub en ook bestuurslid van de sportclub. En ik kwam toen een wethouder tegen, meneer Logersen. Die was wethouder van sport in de oude gemeente Sluis. En ik heb ook een keer wat vragen gesteld in de vergadering en dit en dat. Over sport. Het was alleen maar over voetbal hoor. Het ging over voetbal. En die zei, ja Jacques, voel je wat om in de politiek te gaan? Ik zei, politiek? Ik zei, wat is dat voor beest? Ik zei, ik heb wel een keer op televisie gekeken. Ik zei, daar ben ik niet geschikt voor. Maar toch een paar keer gevraagd en zei, moet je komen naar een fractievergadering, moet je komen naar een ledenvergadering. En ik ben een paar keer geweest. En ze hebben me toen mij gestrekt om te lijst te komen bij de gemeentelijke verkiezing van Sluis-Aardenburg. En toen wilde ik niet te hoog staan. Ze hebben me iets lager gezet, maar door een ongeluk van de lijsttrekker, die is toen ziek geworden en die is toen gestorven, ben ik eigenlijk vlugger raadslid geworden dan ik was. En dat was eigenlijk niet de bedoeling. Ik zei, ik ga dan met je wat anders doen. En ik was ineens een raadslid. Maar toen, in die tijd, die raadslid, toen ik begon, dat kwam op een paar A4'tjes. Maar dat is nu anders geworden. Nu heb ik ook een computer en een laptop bij heel veel stukken. En dat is nu ook vergt dat veel meer tijd. Sluis-Aardenburg was een kleinere gemeente.
Maar nu is dat toch wel dat vraagt toch best wat tijd en energie. Als je het goed wil doen, als je stukken goed wil lezen, goed wil doornemen, goed wil over kunnen discussiëren, over praten niet mogen en weten wat de hoed en de rand. En dat je dat niet doet, stop er dan maar vlug mee. Maar misschien heb ik daar nog wel een goede oplossing voor. Stoppen. Podcast. Als je dan op het land zit, oortjes, hè? Ja, maar dat is niet goed. Nee, dat is niet goed. Nee. Je moet dan met je afleiding ook hebben. Dat is waar. Ja. Helemaal gelijk, hè? Nee, maar jij bent uiteindelijk in de raad terechtgekomen van de gemeente Sluis-Aardenburg. Ja. En toen? Ja, toen is Sluis-Aardenburg met Oostburg gefuseerd tot één grote gemeente Sluis. En ik was alleen maar eigenlijk een lokale bestuurder. Ik heb landelijk en provinciaal mijn eigen nergens van aangetrokken. Ik heb altijd een andere partij gekozen. Ik koos ik misschien best wel een andere partij waar ik voor zat in de raad. Goed, ik keek ook altijd naar het verkiezingsprogramma van die landelijke partij. Wat mij meeviel voor de landbouw, daar keek ik altijd naar. Dus ik was er wel kritisch op. Ik heb ook een paar keer meegedaan bij een waterschapsverkiezing. Eerst waterschapsverkiezing Zeeuws-Vlaanderen. Dan heb ik meegedaan voor een lokale partij. Ik heb ook al een keer meegedaan met een landelijke partij voor de waterschapsverkiezing. Maar dat heb ik het niet gehaald. En de laatste keer heb ik meegedaan met een waterschapsverkiezing, ook met een landelijke partij. En ik heb meegedaan voor de waterschapsverkiezing, maar ik stond ook op de lijst voor de provinciale verkiezing, ook voor die landelijke partij. Maar wij mochten maar in 1 bestuur plaatsnemen. En ik stond bij de provinciale verkiezing wel zeer laag, of laag, dat gaf ik niet om. Nee. Dat was niet mijn streven. En mijn streven was in het waterschap. En in het waterschap stond ik best wel hoog en ik zit nu voor een landelijke partij in het waterschapsbestuur Scheldestroom. Okay. Dus de Scheldestroom is een waterschap voor heel Zeeland. Ja. Voor 400.000 inwoners. Voor heel de provincie Zeeland. Met al zijn eilanden, met al zijn water, met al zijn dijken. Maar een waterschap. Het is volgens mij, als we als kiezer gaan kiezen, is het een van de verkiezingen waarvan we zeggen, ja, wat moet ik nou kiezen? Wat doet het waterschap nu eigenlijk? Wat voor beeld? Want ik heb er totaal geen beeld bij. Wat voor beeld moet ik er eigenlijk van creëren? Wat het waterschap nou eigenlijk voor mij als burger doet? Een burger is er niet zo bij begaan met het waterschap. Dat vind ik echt jammer. Een agrariër wel, want wij moeten overtollig water afvoeren via de sloten en dan moet naar het gemaal toe. Dus een agrariër was altijd wel bekommerd om het water. Maar voor een burger is het zeer belangrijk ook je te verdiepen in het programma van het waterschap. We willen het allemaal graag droge voeten hebben. We willen graag veilig achter die dijken zitten. We willen graag toch ook fatsoenlijke wegen hebben. En daar zorgt ook het waterschap van. Alle wegen in het buitengebied onderhoudt het waterschap. Dus alle waterlopen onderhoudt het waterschap. Het gemaal onderhoudt het. Wat ook heel belangrijk is, vind ik, het zuivering van ons afvalwater. Ah ja. Ja, dat doet ook het waterschap. En dat hebben wij ook nog als burger toch ook nog wel iets te doen om toch ook een beetje realistisch om te gaan met je afval. En dat stoor ik me soms aan bij veel burgers en ook aan andere mensen. Je kan bij afval kan je toch ook wat netter mee omgaan. Ja, niet dat je het buiten in de sloot gooit. Ik ga het maar noemen. Ik ben niet... Ik ben geen politieman, maar als iemand zijn olie gaat verversen van zijn auto, dat doe je toch niet? Nee, dat breng je gewoon in. Ik ga nooit zeggen, iemand zegt, dat doe je niet. Ik ken ook iemand op aansproken en waar hij ermee te maken. Nee, ik zeg dat ik wel. Dat doe je niet. Nee. Ja. Nee. Dan met de Milieustraat, maar iemand naar Oostburg. Ja. Maar jij zegt het waterschap, water, droge voeten, dat soort dingen meer, behalve drinkwater natuurlijk, want dat zit bij een andere partij. Wat doet dan de provincie? Wat moet ik me daar dan bij voorstellen? De provincie die gaat over het bouwcontingent, hoeveel woningen je mag bouwen. De provincie gaat ook over de verrier, over de veer. Gaat over cultuur, gaat over monumenten. Dus kerken en monumenten bouwen, die gaat de provincie ook over. Onderwijs,
Er zit ook een beetje in het middelbaar onderwijs, het hoger beroepsonderwijs, zit ook een beetje bij de provincie, dacht ik, maar dat weet ik niet zeker. Maar we hadden ook de grote industrieën die wij hebben hier bijvoorbeeld in de kanaalzone, er staat ook onder een gedeputeerde, die behandelen dat ook. Die zit dat ook in een portefeuille. Ja. Oké. Dus, Ja. Ja, het mooiste vind ik zeker als afsluiter, Sjaak. Je vertelde tegen ons, ik ben geen ja-knikker. Maar waar stond hij? En de rente. Juist. Dat was mijn eerste lesjes op de lagere school, was dan al die ja-knikkers en de rente, ja. Nee, die hebben we in Zeeland niet. Nee. Ik heb nog één vraag. Naast je bedrijf, ik bedoel, boerenbedrijf is een druk bedrijf, is niet simpel te doen. Waarom kies je ervoor om toch, of kies je ervoor, ja, uiteindelijk is het een keuze, om dan toch erbij in de politiek te gaan? Ja, de politiek is eigenlijk begonnen als hobby. En dat is nog altijd een hobby, hoor. Maar je kan er niet van leven. Nee, maar het vraagt wat Maar jij... veel tijd en energie. Ja. En dan moet de thuisfront moet daarbij eens zijn. Ja. En als de thuisfront er niet bezig bent, begint er alsjeblieft niet aan. Nee. Je moet de vrouw, het is allemaal in de avontuur, je moet dikwijls een keer weg. Nee, je moet gewoon dat moet eigenlijk van twee kanten komen. En dan moet je zeggen, je vrouw zegt, ja, ben je hele dagen weg. Ja, daar moet je niet aan beginnen. Maar waarom gaat Sjaak dan de politiek in? Wat is jouw reden geweest om toch de politiek in te gaan? Maar toch, je hebt een keer ergens, raak je bij besmet. En je raakt ook wel een keer eens aan verslaafd. Ja, dat snap ik. En Heeft als je echt verslaafd is wel een algewoord, hè. Ja, nou, dat denk kan je op- wat anders, hè. Kan op een positieve manier kan dat, denk je wel wat kan dat anders. Ik zijn. denk wel aan het anders zijn verslaafd bent, maar ja, ik vind het gewoon leuk nog. Triggert. Ja, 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 het inspireert je. Ja. En Ja. passie Maar- voor jouw vak. Ja. Op dat gebied. Ja. Als ik bij jou tussen de regels doorluister, denk ik dat jij ook een behoefte hebt om mensen te helpen. Om mee Ja. te helpen in het beleid, in het, de regio waar je in zit natuurlijk. Hè? Ja. En het specifieke aan Zeeland. Zeeland is natuurlijk een andersoortige provincie dan Brabant of Noord-Holland of Zuid-Holland natuurlijk. Wij hebben hier relatief iets meer water, denk ik. Ja, we hebben meer van water, maar ook verschillende mensen. Aan de grenskant, bij Ja. andere mensen. En Ja. kom ik nu tegen, Ja. heb je een andere mentaliteit van de bewoners, de grensbewoners, als in Noord-Beveland. Ik noem maar even Ja, uiterste. klopt. Ja. En ik ga daar niet naar het kerkwezen kijken, maar dat is ook heel anders. Dat is een andere Dat is een manier. andere- Ja, maar, maar hè? er is niks mis mee. Nee. Iedereen Nee, maar je heeft, hebt dus inderdaad een andersoortige... het waterschap en de provincie, maar ook de gemeentes natuurlijk hebben met andersoortige dingen te maken dan je in een Brabant of een Limburg of een ja, Utrecht. die Maakt hebben niet veel uit. minder water, die hebben wat natuurlijk rivieren en die hebben ook wat bruggen. Ik weet niet, iedereen is wel een keer in Nederland geweest of is een zeilen of is een fietsen en al die bruggen, die moeten ook open en dicht gaan. Hè. Ja. Ja. Maar echt, in Zeeland met die dijken, dat is best wel een forse Ik denk dat investering. dat ook Met wel te weinig werkt. inwoners. We hebben gewoon te weinig inwoners om alles goed te bekosten. Dat is een zware opgave. Ja. Ja. Maar goed, dat is goed. Ja, dat was misschien een gouden regel voor onze toekomstige kinderen. Zorgen voor meer inwoners. Ja. Maar dan moeten ze ook wel woningen hebben, Ja. hè? En daar zit het mee. Ja. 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 Betaalbare woningen. Ja. Zeg dat alsjeblieft erbij, hè? Ja, betaalbare woningen. En werk, maar natuurlijk En voor de werk. toekomstige Ja, generatie. maar goed, dat is best wel wat werk hier. Hè. Het toerisme vraagt veel werk. In de kanaalzone, gelukkig, we hebben er nog wat fabrieken. Die vragen ook best wel wat mensen. Ja. We zijn toch wel in een gelukkige omstandigheid. Als we hier toch wat werkgelegenheid hebben. Jammer, toerisme is groot. Ik zeg niet jammer. Eén grote werkgever, toerisme. En dat eigenlijk minder wordt. Dat is wel gevaarlijk. Ja, maar één grote werkgever hebt, toerisme. ja, En waar dat je is slecht pijler. weer. Als je slecht weer hebt of dit of dat, dan Ja. kan je wel een keer met je vingers tussen de deur komen. Ja, dat Ja. klopt. Helder. Ja, Ja. Ik moet zeggen dat ik jou een hele bijzondere gast vond, ja Sjaak. gezellig. De mix tussen je bedrijf en je boerenbedrijf en de politiek. Ik vind het een bijzondere combinatie. Dus dank je wel dat je hier aanwezig wilde zijn. Ik hoop dat de kijkers dat ook zo ervaren hebben. Ik dank jullie voor het kijken en graag tot een volgende keer.